subsidies van de Nederlandse regering hebben ze volgens dat ze ons vertelden niet gehad. En enorm veel zelfwerkzaamheid. Hè. Ze hebben een aannemer in de arm gehad, maar als je ziet wat ze allemaal bijshouden aan stenen en man, die hebben daar bloed, zweet en tranen gemaakt. Ontzettend. Ja, dat klopt. Ja, daar heb ik respect voor gehad toen hij dat deed. Dat is eigenlijk precies hetzelfde als wij een kantine moeten bouwen voor de voetbalclub. En ze weten wij ons ook te barsten. Ja. Ten eerste, jullie zijn welkom in de moskee As-Salam. As-Salam, dat is een Arabisch woord, heeft eigenlijk verschillende betekenissen. De voornaamste is vrede. De moskee is open voor moslims en niet-moslims. En de moskee moet een maatschappelijke functie hebben. Dus de activiteitenruimtes, de gebedsruimte, een lift, een toilet voor invaliden, een keuken, een bibliotheek, een werkkamer, noem maar op. Dat is allemaal noodzakelijk voor een moskee. Want de moskee is de hele gebaar. Binnen de moskee heb je een gebedsruimte. Voor mij is het heel belangrijk, het past binnen mijn identiteit. We hebben jarenlang, 25, 30 jaar, een moskee gehad op de achtergrond. Het voldeed totaal niet aan de eisen, een kleine ruimte. We deelden het 25 jaar samen met de Turkse gemeenschap. Er was geen ruimte voor de vrouwen, er waren geen fatsoenlijke sanitaire ruimtes. Je kon er geen fatsoenlijke uitvaart. Ja, dat knaagt op een gegeven moment aan je. En op een gegeven moment was er in 2004 dan met de moord op Theo van Gogh, was dan de brand in de moskee. Daar hebben we tijdelijk toen een ander onderkomen gehad, maar dat heeft ons toen ook aan het denken gezet. Nou, de geruchten zijn dat het aangestoken zou zijn. Door? Ja, door. Door? Iemand. Ja. Nou, wie is die iemand? Ja, dat weten wij zeker niet, hè. Dat weten wij zeker niet. Gelukkig, wij hebben in elk geval vanuit onze gemeenschap, wij hebben ons alle energie positief richting dit project laten gaan. Proberen de lokale bevolking en de lokale ondernemers zoveel mogelijk te betrekken. Want we wouden graag iets, een symbool van integratie, en dat bereik je niet als je een architect of een onderneming vanuit Utrecht laat komen en hier iets neer laat zetten waar geen enkele betrokkenheid is. Want er is in Panningen toch veel weerstand geweest. Hè? Wat moeten we heen nou met zo'n moskee? Oostkerk loopt leeg. Wat mensen met dat soort dingen hebben we toen vaak gehoord. En naarmate dat ding ging verrijzen, werd er alsmaar meer lof gesproken over dat mooie gebouw. Het is een prachtig gebouw. Prachtig. Ik denk dat nu de olievlekwerking wel heel groot is. Want we hebben nu al heel veel groepen vanuit de gemeente Helden gehad. Ik zeg al, in 2008 hebben wij meer dan 2000 mensen rondgeleid. In 2009 overtreffen we meer dan 2000 mensen. Maar daar komen mensen uit de hele gemeente Pelermaas, Maasbree, Kessel, Meijer, Helden. Maar ook uit de hele regio. Misschien staan we iets meer open dan andere moskeeën. Ik weet het niet, maar het heeft wel een bepaalde aantrekkingskracht. Huub en ik zijn maanden 4 geleden in de moskee geweest. We hebben daar s'avonds even gepraat. Weken 4. Weken 4 pas? Ja, geen maanden 4. Een week of 4, oké. Ja. Zijn we daar geweest? Ja, we hebben even een biljartje gedaan op hun manier, met hun biljart. Het is een heel ander als biljart als dit. Ja, dat is poolbiljart. En een poolbiljart met van die gaten erin. De vorige week of week eerder zijn ze bij ons geweest met een man of 4. Hebben ze hier een 1,5 uurtje mee gebiljart. Op dit soort biljart. Hij dacht bij mij ook, heeft net een serie van 6 gemaakt. Ja, van 6. Ja. Ik heb hier met een paar mensen gestaan. Huub heeft aan die kant met een paar mensen gestaan. Nou ja, en dat zal zich nog wel eens herhalen, denk ik. Hè. Dat is de bedoeling. Dat is de bedoeling. Die komen om zoveel mogelijk integratie te hebben met ons. Nou, dit keer waren het zelfs jongeren. Hè. Ja, en dat vind ik een beetje jammer dat de ouderen niet komen. Ja. Kijk, want het is een KBO. Goed kijken, hè. Heb je hem gekrijgt? Hè? Ja? Oké. Die moet je nou dik raken, die rooien. Hè. Maar je krijgt ze, denk ik, voorlopig niet bij de KBO. Nee, maar dat is het woord de K. Hè? Juist. Katholiek. Ja, die K. Dat heeft ermee te maken natuurlijk. De islam is voor hun een heel belangrijk gegeven. Ja, toen wij daar zelfs waren s'avonds, hebben ze op een gegeven moment ons 10 minuten alleen laten zitten, want ze moesten gaan bidden. Een dienst. Ja, dat gaat voor, hè. Voor hun, begrijpelijk.